Meneer Bosma, het Zwarte Pieter verhaal, de discussie is bij de Raad van State geëindigd. Meneer Van der Laan, de burgemeester van Amsterdam, had helemaal gelijk. Ja, nee, dat is op zich goed nieuws. Van der Laan moet zich gewoon nergens mee bemoeien. Dat is zoals ik het lees. Zwarte Piet is niet discriminerend. Het besluit van de lagere rechtbank is vernietigd. En mensen moeten niet zo piepen over Zwarte Piet. Zwarte Piet blijft zwart. Dus dit is één kleine overwinning vandaag. Maar er zijn nog heel veel nederlagen geweest de afgelopen dagen. Dus we moeten absoluut waakzaam blijven. Nou, nederlagen, strijd, dat klinkt wel heel erg oorlogzuchtig. Ja, er is een oorlog aan de gang tegen Zwarte Piet. Meneer Asscher, meneer Van der Laan, mevrouw Bussemaker, meneer Plasterk. De hele PvdA is erop uit om Zwarte Piet te vernietigen. En we moeten ons verdedigen. En elke intocht is tegenwoordig een strijdtoneel geworden. Ik vind het vervelend, maar zo is het wel. Ja, want in sommige steden zal toch nog een soort van kaaspiet of stroopwafelpiet zijn opwachting maken. Bij de publieke omroep is het in ieder geval toch een Zwarte Piet gebleven, heb ik gisteravond begrepen. Ja, gisteravond was Zwarte Piet zwart en er zullen ook best pieten blijven die zwart zijn. Maar ik vrees met grote vrezen dat we vanavond of morgenavond of de avond daarna, dat we allemaal gele, blauwe en paarse pieten langs gaan krijgen. En zo moet het niet zijn. Zwarte Piet is zwart en is alleen maar zwart. En de publieke omroep die betalen we met ons belastinggeld, dus die moet gewoon doen wat de meerderheid van het Nederlandse volk vindt. En het Nederlandse volk vindt gewoon met Noord-Koreaanse cijfers, Zwarte Piet is zwart en Zwarte Piet blijft zwart. Maar hiermee is de discussie dus niet klaar met deze uitspraak? Nee, we hebben nog heel veel te winnen. Alle intochten moeten echt 100% zwart zijn. De staatsomroep moet zich echt aan Zwarte Piet zwart houden. Dat gedonde moet gewoon echt afgelopen zijn. Nederland wil Zwarte Piet, Nederland houdt van Zwarte Piet. En Zwarte Piet moet gewoon zwart blijven.